Hey, hallo, goedenavond Rob en Patrick. Ja, ik sta hier voor de Sint-Nicolaaskerk in Meijel. Want hier wordt zometeen de Kipkesroute geopend. En ja, als je hier door de straat loopt, dan zijn er verschillende plekken waar je naar binnen kan kijken en hele mooie dingen ziet staan. Daar gaan we zo meteen meer over horen, want eerst wordt er hier een spectaculaire dans uitgevoerd, mag ik wel zeggen, volgens mij. Dus laten we daar eerst eventjes naar gaan kijken. Ik zou eigenlijk juist nu arm om je heen willen slapen. Zoveel nieuwsjes binnen op de straat. Elleboog geslooid, zo beschaafd en er is gewoon weer raars van. Ik hoor mijn moeder met een trilling in de stem. Door wat er moest van de minister-president. Goed bedoeld, stiekem best een beetje ben. En ik denk aan alle zorg om gezondheid en banen. Televisie is nu alles zo beladen. Ik denk aan grootmoeders en vaders. Maar soms nog brengt het ons samen. 17 miljoen mensen op een hele kleine stukje aarde. Schrijf je niet de wet ervoor? Die laat je in de waarde. zo zitten we thuis en een student. In de lente op een kamer. En ondertussen krijgt de harde mens. Zorg die amper slapen. 17 miljoen mensen. Is het best wel even schrikken, zit de helft inmiddels thuis. Maar 17 miljoen mensen. neus in dezelfde richting komen we hieruit. Met 17 miljoen mensen. Op dat hele kleine stukje aarde. Schrijf je niet de wetten voor. Die laat je in een waarde. Ja, supermooi was dat. Mooi die lichtjes ook en die pakken verwerkt natuurlijk. Het ziet er in ieder geval heel goed uit. Dan gaan wij ondertussen hier gaan we even vragen wat nou precies eigenlijk hier gebeurt allemaal vanavond. Goedenavond trouwens. Goedenavond allemaal. Ja, wat gaat hier gebeuren? Nou zijn we eindelijk zover. De Kipkesroute gaan we vandaag opstarten. De opening. Ja, het was lang onduidelijk hoe en wat we nog kunnen, maar dat kan we, dus dat gaan we lekker doen. Dus wij vinden het een prachtig evenement en we hebben 41 kripkes hier in Meijel die te bezichtigen zijn. Dus 41 buiten verwachting. En we hebben een flyer gemaakt. Een flyer, dat is een papier, daar staan de adressen op, de straten en de plattegrond. En er staat een QR-code op. En bij die QR-code kan je zeg maar de puzzel in formulier downloaden. En dan kan er bij de jeugd een puzzel maken en dan gaan ze zeg maar mooie prijsjes mee winnen. Trouwens, iedereen, elke deelnemer krijgt een attentie van ons. Nou ja, prachtig weer. De media allemaal bedankt. De kernwethouder Paul Sanders, de kaplaan bedankt. Alle mensen van PLMA's, de kinderen, allemaal welkom. En prachtig dat de eerste deelnemers zeg maar, het aangedurfd hebben om dit tot een succes te leiden voor volgend jaar. Want dit is het begin, dus het moet nog groter worden en dat gaat helemaal lukken. Dus we willen de sponsoren bedanken en ja, iedereen die eraan meegewerkt heeft, ons comitéetje, Bertien en Alwie. En ja, we gaan het zien, we gaan het beleven. Dus wat ik een aantal dingetjes nog ook erbij wil vertellen. Kerst, dat zit eraan te komen. En een witte kerst, ja, dat is het mooiste wat er is. Alleen dan moeten we toch even rekening houden met straten, want de kripkes die zijn allemaal te bezichtigen via de straat. Dus dan moeten we een beetje de straat schoonmaken natuurlijk. Ja, want hoe moet ik dat voor me zien? Mensen lopen door de straat en kijken in principe dus naar de woningen naar binnen? Ze staan achter de ramen, voortuinen, etalages. Ja, ze staan zeg maar in ieder geval op de adressen, maar ze staan meest buiten. Ze zijn verlicht, dus 's avonds is het heel mooi om dat te zien. En ja, maar de sfeer is hier in Meijel dadelijk geweldig s'avonds, want dit gaat altijd door. Ja. Er is geen evenement wat doorgaat, behalve de Kipkesroute. Dus Ja, gelukkig maar dat dat natuurlijk wel gewoon kan. Ja, je hebt dat mooie foldertje natuurlijk vast, maar waar kunnen mensen die vinden op het moment dat ze mee willen lopen in de route? nou, die flyers die zijn van de week bezorgd via de Hallo PLMA's in Meijel.
Ze liggen bij de VVV in kantoren in geheel Pelemaas. De horeca in Mijl, daar liggen ze ook. Bij de winkels liggen ze. En ja, dus mochten er vragen zijn, dan mogen ze zich bij ons melden. Dan kunnen wij altijd nog zorgen voor een aantal dingen. Ja, exact. Ja. Nou, dankjewel voor uw toelichting. Ja. En dan wil ik dan nu uitnodigen om de openingsact voor onze kaplaar Roger en onze kernwethouder Paul Sanders, om dus nu de openingsact in gang te zetten. Het is lang een beetje onduidelijk geweest hoe we dat zouden doen, want het is allemaal anders. Het is improviseren geweest, maar we gaan het doen. Dus mag ik nu verzoeken de kernwethouder Paul en onze kaplaan om de openingsact gaan te doen. Yes, dan gaan wij even een paar metertjes naar achteren. Ja. Zal ik van Paul op je zeggen? Ja, ze gaan nog even wat zeggen. Oh. Goedenavond allemaal, mensen. De afgelopen week heb ik flink geoefend op deze toespraak. Want toen ik word gevraagd om hier vanavond de opening te verrichten van de Krepkesroute, heb ik gelijk gezegd dat ik dat in Mijls wil doen. En voor iemand die is opgegroeid in Blerik en woont in Maasbree, is dat niet heel gemakkelijk. Maar ik ga het toch proberen. Wat John, dat we vanavond allemaal bijeen zien voor de opening van de Krepkesroute in de John en Mijl. Veilig, op de afstand van elkaar, is dit gelukkig mogelijk. We staan hier voor de prachtverlichte kerk die elke avond het hart van het dorp kleur geeft. De afgelopen weken is er in Mijl flink wat verlichting en kleur bijgekomen. De kerstsfeer is zo steeds meer geland in het dorp. Helaas moet ook dit jaar rekening houden met een virus. En ziet de kerst er anders uit dan we gewend zijn geweest. Dat brengt beperkingen met zich mee. Wie schoon is het dan dat er mensen zien die kijken naar wat er wel kan. En op zoek gaan naar creatieve ideeën. Met de Krepkesroute geven jij iedereen de mogelijkheid om de prachtige creaties te bekijken op het moment dat het oog uitkomt. Zo komen wij niet veel mensen, zo komen wij niet met te veel mensen bij elkaar. En kunnen we toch genieten van al het chance dat is gerealiseerd. Kerst is de tijd van samen. Samen met familie, met vrienden, gezelligheid bij de kerstboom en lekker eten. En natuurlijk cadeaus kopen voor elkaar. Met alle schone krepjes hier in het dorp zorgen jullie ook voor schone cadeaus voor elkaar. Zo kunnen we samen genieten van alle creativiteit. En er staan er verbindingen in het dorp. Het is voor mij een prachtig voorbeeld van wat je samen kunt bereiken in deze bijzondere tijd. Kerst is ook een teken van tradities. Elk jaar staan we met de auto in de rij voor de kerstboomverkoop en halen we kerstlampjes van de zolder en kopen we lekkere dingen in de supermarkt. Ik hoop dat de Krepkesroute ook iets wordt wat jaarlijks terugkeert. En dat we over een paar jaar kunnen zeggen dat dit is een dag de start was van een schone Mijlse traditie. Ik wil de organisatie bedanken voor al het werk dat ze hierin hebben gestoken. En dat geldt natuurlijk ook voor de mensen die het best gedaan hebben om de schonste krepjes te realiseren. Ik wens iedereen heel veel plezier de komende 3 weken. Geniet van alle chance. Komt en maak er samen op gezellige afstand van elkaar een schone kerst van. Dankjewel. Kerst is een tijd van kracht, maar ook van kwetsbaarheid. Dat is natuurlijk ook uitgedrukt in het verhaal, de eerste gebeurtenis. Ik wil de wethouder graag ook het verhaal meegeven, wat de basis is. En we zullen samen ook de handeling verrichten door de kerk in het licht te stellen en daarmee ook de route te openen. De wethouder kan dat met zijn smartphone doen, dus als hij hem erbij pakt, dan gaan we kijken of het ook werkt. Was me, jongens. Ja. Prachtig, deze verlichte kerk natuurlijk. Er worden daar nu ter
symbool wat drankjes uitgereikt. En er moet natuurlijk ook wat geproefd worden op deze avond. En dat was hem wel, deze opening hier vanuit Meijel bij de Sint-Nicolaaskerk. En dus gaan we weer terug naar de studio, terwijl we hier dit gezellige shot zien van deze drankjes. Juri, bedankt voor je bijdrage in Meijel.